werkt niet. Hey, firstly you have to put that one in inside of the stick. Ja, dat doesn't work. Lagahan dulu chứ. Nên bau mun dia legah. Nên bau mun dia legah. Pasang dia baru. Ya legah palingan. Wah. No. Ja, ik ook. Maar ja, weet je, als er iets gaat stormen, ik raak het om de gewoon bad gingen pakken. Ik hoop gewoon niet het gaat stormen dat ik de tekentjes op. Maar deze is echt veel te veel. Ja. Daar is het tent hoor. We gaan snijden. Ze gaan ook lekker aan de douche. Lekker uit. Ja. Waar is de entrance dan?